Zoals is te zien is dit dubbel glas lek. En dat ga ik vervangen. En als je dan ziet, het is met de glaslat aan de binnenkant. Dus aan de buitenkant is het gewoon vast. En aan de binnenkant moet die glaslat eraf kunnen. En nu zie ik nergens spijkertjes of zo, maar ik zie wel hier een heel klein beetje verdikkingjes. Dus dan ga ik eerst eens even schuren om te kijken of ik daar spijkertjes kan vinden. Schuren bleek niet te helpen. Dus heb ik met behulp van wat bijteltjes, zo'n setje kleine bijteltjes, heb ik het verder opengemaakt. Want ik kwam eigenlijk met het schuren alleen maar wit tegen. Dus nu heb ik het verder opengemaakt en daar blijken er gewoon schroeven in te zitten. En die schroeven die kunnen er dan gewoon uitgedraaid worden met een schroevendraaier. En dan zit het latje op zich natuurlijk nog gewoon vast hier met de kit. Dus daar gaan we ook nog wat aan doen. En nadat de schroeven verwijderd zijn, is het dus de bedoeling de kitlaag die hier zit te doorbreken. Dus in dit geval doe ik dat gewoon met een scherp plemuurmes. En wanneer die helemaal is gedaan, tot aan het eind en ook in de hoek, dan moet het natuurlijk mogelijk zijn om de glaslat eraf te halen. Als hij tenminste ook niet aan de onderkant nog een keer is gelijmd. En dat is die niet. En dan zien we eigenlijk dit. Restante kit. We zien restante band. En daaronder zit ook weer kit. De boel losschroeven. Verwijderen. En dan kijken of we het raam in zijn geheel los kunnen krijgen. Als de glaslatten zijn verwijderd, is precies het kozijn op te meten. En is precies te zien wat de breedte is. En omdat het ruit 4 mm rondom moet hebben, moet je hier dus 8 mm aftrekken en die bestel je. Aan de hand van de oude stickers, altijd handig om te bewaren dus, kon vastgesteld worden dat het glasdikte 5 mm met een spouw van 9 mm en een glas van 4 mm dik is. En dan aan de andere kant van de ruit ook de kitrand zien te doorbreken met een plamuurmes. Bovenste glaslat laat ik nog even zitten terwijl ik bezig ben. Aan de buitenkant nu de hele kit weggedrukt. Maar nu blijkt dat hier aan de binnenkant ook nog kit tussen het raam en het kozijn zit. Dus er is heel veel kit gebruikt. Dus ik moet hem ook hier nog helemaal los snijden. Nadat alles doorgesneden is, binnen en buiten, met het plamuurmes, was het een kwestie van met een handdoek aan de buitenkant en dan met de vuisten erop, terwijl die aan de binnenkant tegengehouden wordt. En dan nog was het lastig om hem los te krijgen, want het is ook wel te zien, de kit zit werkelijk overal. Maar hij is eruit, dus nu de kozijnen schoonmaken van de resten kit en de resten band. Kit en taperesten verwijderd. Doek eroverheen gedaan met wasbenzine om de laatste plakresten van de tape te verwijderen. En feitelijk ligt het raam dan gewoon op een blokje van 4 mm, 2 blokjes. Hij is 10 lang en er moet 2 blokjes van 5 cm liggen, las ik. En die is de breedte plus 2 mm aan beide kanten. En zoals te zien is, komt het ook precies goed uit met de lat die hier komt. En de tape is feitelijk zo'n rol. Het lijkt een beetje tochtband. Een beetje
indrukbaar. Dus ik ga het rondom tapen en eigenlijk ligt het glas dus gewoon tussen twee tape. Doorgesneden en kennelijk op een kwart van de totale breedte moeten ze komen liggen. Heb je een raam wat open gaat, dan zal je er een daar en op een andere plek ergens boven moeten doen. Maar dat kan je in de tekeningen zien, waar dat dan moet. En heb je een andere afstand genomen, ik heb hier 4 mm rondom genomen, dan heb je ook andere diktes, deze is 3 mm. En zo ziet het er dus uit nadat alles is voorzien van de tape. En het bestelblokje. En aan beide kanten de tape ook op de lat. En dan komt hier gewoon de ruit op te staan. En die wordt tegengehouden door de tape aan beide kanten. Waarna er dus daarboven ruimte is om het aan de buitenkant en aan de binnenkant af te kitten. Nu is er alleen nog wel iets met latten aan de binnenkant. Als we op de afbeelding kijken naar de hielafdichting, dan zien we dat dit het dubbele glas is. Hier de tape en hier de kit. En dat hier dus onder, aan de binnenkant dus, nog een extra afdichting is. Zogenaamde hielafdichting. Dus zal hier, wanneer de ruit erin is, nog hier een randje afdekkit geplaatst moeten worden. Dat het niet hier onderdoor kan lopen. Kennelijk als de condens langs de ramen komt, loopt het naar beneden. En dat schijnt dan dus hieronder te moeten en tot 20 centimeter hoog. Ik begrijp het niet helemaal, maar als men dat zo zegt, waarom zal ik het dan niet doen? Omdat de kit straks ook op een goed ontvette ondergrond moet hechten. Ook maar meteen het raam even de randen met wasbenzine schoongemaakt. Oh, hier zit wel een grote bult, die moet ik er even afsnijden. En dan kan het raam erin gezet worden. De juiste kant buiten, gezien bij het verwijderde raam dat dat de dikke was. Op de blokjes en hoppakee. En dan kan nog een beetje naar links geschoven worden. En dan zetten we het latje erop. En dan kunnen we hem loslaten. Bij het glas meteen ProPaint 325 besteld. In ieder geval overschilderbaar. En dat is goed verwerkbaar, merkte ik. En ik heb daar gewoon een randje kit op deze manier gedaan. Nogmaals, omdat het een lat aan de binnenkant heeft. En dan hoeft het alleen maar zo'n stukje kennelijk. En dan kunnen gewoon de glaslatten er in zijn geheel op. En dan hoeft het alleen nog maar afgekit te worden. Latten zitten erop. En om te voorkomen dat ik er een smeerboel van maak met de kit, heb ik het afgeplakt. Dat ik het makkelijk van het raam kan krijgen. Of eigenlijk niet op het raam smeer. En de kit er aan de binnenkant ingespoten. Dus het is nu te zien dat die ruimte gevuld is. Het is niet overal even egaal gevuld, zie ik. Hier bijvoorbeeld iets minder. Maar goed, aan de binnenkant is het hooguit van het ramen lappen. Gaan we nu de buitenkant doen. En dan probeer ik gewoon wat harder te duwen op de kitspuit. Dat die iets beter vult. Heb je trouwens toch, zoals in mijn geval, met je vingers aan de ruit gezeten, dan kan je dat makkelijk weghalen met een beetje terpentine of wasbenzine. Dan lost die kit goed op. We gaan weer afplakken en kitten.
En ook het kitten aan de buitenkant is gelukt. Omdat ik toch echt diep wilde penetreren tussen de ruimte. Zat er ondertussen ook heel veel kit op het hout. Achteraf gezien dus misschien beter ook het hout af kunnen plakken. Maar het is allemaal schoon geworden. En dat ziet er allemaal goed uit. Dan is het alleen een kwestie van nog schilderen aan de buitenkant. Nog een dagje laten uitharden. En aan de binnenkant natuurlijk de gaatjes nog dichtplamuren. En ook dit geheel weer schilderen. Bij elkaar is het toch wel een halve dag werk geweest. Waarbij de grootste tijdinvestering zat in het verwijderen van de kitresten om het raam los te krijgen. Zo kan je dus een dubbel glasraam vervangen. Misschien heb je er wat aan gehad. Dit was in ieder geval mijn manier. Misschien niet de manier. Maar dit is de manier waarop ik het heb gedaan. En voor het eerst. Tot de volgende keer.